Maar eerst heidebeheer. Heide is een soort pubernatuur. Maar waar pubers mogen groeien, mag de heide dat niet. Zonder beheer ontwikkelt heide zich tot bos. Dit is wat gebeurt als je de natuur haar eigen gang laat gaan. Heel veel bomen en struiken. Op zich mooi, maar niet als je meer een evenwicht zoekt tussen bijvoorbeeld heide en bossen. Zoals gebeurt hier op de Hamert. We staan hier eigenlijk aan de beginpoort van de Hamert. En we hebben hier ook meteen een mooi beeld van de heide hier, grotendeels het oppervlakte bedekt. En we gaan vandaag kijken naar wat de Hamert allemaal te bieden heeft. Ja, wat maakt de Hamert zo speciaal dan? Nou, het is vooral de afwisseling. We hebben natuurlijk hier de Maasduinen, dus de stuifduinen die hier neer zijn gelegd. En natuurlijk de menselijke invloeden die door de eeuwen heen hier hebben plaatsgevonden. En de natuur die zich daarop aanpast. We gaan op een soort safari. Waar brengen we ons naartoe? Nou, dat kunnen we even laten zien. Even kijken, we staan nu ongeveer hier aan de zuidkant. En zometeen gaan we even kijken bij het Vorstengraf. Nou, verder zien we hier nog een heleboel oranje lijnen. Dat zijn allemaal loopgraven die hier zijn gegraven in de Tweede Wereldoorlog. We gaan ook even kijken naar het Pikmeelwater. Dat is een ven waar we daadwerkelijk op kunnen gaan staan. En natuurlijk de heideverbindingszone. Om de verschillende heidetreinen die we in Noord-Limburg hebben met elkaar te verbinden. Zodat dieren van en naar kunnen reizen. We staan hier eigenlijk tussen het vorstengraf van onze verre voorouders van ver voor Christus en een loopgravencomplex dat hier door de Duitsers in de Tweede Wereldoorlog is aangelegd. En ja, beide gebruiken natuurlijk, moeten we ook rekening mee houden met beheer. En hier hebben we zelfs een beheer echt toegepast op een bijenproject. Ja. Vorstengraf, welke vorst was het? Dat weet ik niet. Een verre heer uit het verleden in ieder geval. Er is ook archeologisch onderzoek naar gedaan en er is nu vrij weinig meer te vinden. Maar het blijft natuurlijk wel een ding dat behouden moet worden. Het laat zien ook een deel van ons verleden. Net als de loopgraven? Ja, absoluut. Het is natuurlijk tijdens de Tweede Wereldoorlog aangelegd door de bezetters. Maar verder is het wel een element dat ook deel uitmaakt van de Hamert en ook zeker niet verloren mag gaan. En ik heb begrepen dat de loopgraven ook iets voor de natuur betekenen nu, hè? Ja, absoluut. We hebben hier een bijenproject uitgevoerd voor solitaire bijen. Dit is natuurlijk een loopgraaf, alleen door de jaren heen is deze dichtgespoeld. En nu hebben we hem weer open gehaald. En wat dat voor heeft gezorgd is dat hier dus een bandje is ontstaan. Ja. Waar die op het zuiden staat, zodat de zon er mooi opkomt. Want solitaire bijen die boren hier dan gaatjes in. En daar kunnen ze dan hun eitjes leggen en voortplanten. En zo zorgen we ervoor dat die populatie hier in stand kan blijven. Ik begrijp wel dat de heide blij is geweest met het voorjaar, dat het weer wat natter was, hè? Ja, absoluut. We hebben 3 hele droge en hele warme jaren gehad. En nu eindelijk valt er een keer wat regen en is het iets koeler. Dat kunnen we daar heel mooi zien. Hier zien we het herstel van de hei. Ja, dat klopt. Hier zien we dat eigenlijk de hei zoals die vorig jaar was, het echt gewoon zwaar heeft gehad. Het was hier één grote grijze vlakte op dat moment. Ja, en nu zie je dat er veel meer terugkomt. Je ziet eigenlijk al het groen wat hier aan zit, is allemaal groei van dit jaar. Dus het gaat de goede kant op. We zijn er nog niet. Met name de grondwaterspiegel kan hier nog stijgen. Mag je zeker nog stijgen. En dan hopen we dat het straks weer één mooie paarse vlakte is. Straks naar een plek die heel duidelijk laat zien wat heidebeheer inhoudt. Een plaats waar bomen hebben moeten wijken voor het goede doel, een betere heide.